moet nog. Allemaal cool. Die gaat ernaast. Die gaat terug. Let maar op, die houdt hij. Hier. Zelfs een grote moment. Die houdt hij, let maar op. Dat wordt weer een blunder. Huntelaar, een blunder, een blunderaar. Is niet. Huntelaar is een blunderaar. Diego, ik zie niks joh. Huntelaar is een blunderaar. Even naar zien. Daar komt hij. Groot moment. Groot moment. Ja, dan. Kom mee. Kom Huntelaar. Daar gaat hij naast. Kijk Kom, dan. kom, kom, kom. Wat keer. Wat keer. Ja, die gaat erin. Die gaat mis. Kom, maken. Maken. Mis. Je houdt de keeper. Maken. 2-1, die zat erin. Die keeper is beter dan Huntelaar. Let maar op. Kom op. Kom maar, Links onder. Kom aan die. Links onder. 100%. Ja, ja. Links onder. Goal. Ja! Ja! Mexico! Jullie worden tacos!